Al sinds 2001 werk je de Mulders in de staat Minnesota. Maar nou maakt het loon uit. Ja, ik kan wel een visum krijgen ze mijn huid. En dan moet ik investeren wezen in de boerderij. Nou, dat is wel duur. Dan moest een gedeelte van wat de bedrogen waarde is, meenemen. Maar het hield het er net. Er is nou een petitie starten om de jongens daar te houden. En dat jouwt Garion een soortstype. Nou ja, dat vind ik ongelooflijk. Dat we hier dat nooit dacht. Wij 2-3 dagen in weer 2.500 of zo. Ik dacht, nou, voor een petitie is dat net zo vol. Maar ja, ik weet net 2.500 mensen. Ik dacht, nou, dat is, dat weer wel goed. En nadat dat nice segment uitkwam weer, ging het direct omheen. En nu gaat het hartstikke snel. Dat hebben we nooit gedacht. Maar dat het alweer helpt, dat is maar de vraag. Ja, er is altijd een kans. Maar dat is een moeilijke vraag. Dat vreten heel hoop mensen. Ja, als ik het wist, dan zou het zeggen. Maar ik heb geen idee. Ik hoop het wel. Ik vind het zo, wel Nederland en Friesland wel een mooi plakje, dat net. Maar net thuis. En dat is Amerika. Ja, dat ben ik opgegroeid in mijn leven.